De Van Swinderenstritten moet simmerdijs onttrekkelijker worden voor toeristen. Op grond van een enquête concludeert het gemeentebestuur dat de dijkderm van april tot oktober in het weekend bij een beweegbare peel volslijn afsluiten worden moet voor alle autoverkeer. Mensen die hier komen te winkelen en ik onder de toeristen en die hebben eigenlijk in grote meerderheid onjong dat zij het onveilig vinden als zij hier winkelen dat je dan auto's door de stritten rijden. Die mensen die ben 14 dagen, 3 weken. Uw seizoen is 8 weken en dan houdt het op. Wij moeten hier 12 maanden per jaar uw brief verzenden. En die toeristen is natuurlijk belangrijk, absoluut, daar kennen we niet zonder. Maar uw eigen mensen binnen natuurlijk de basis waarop wat wij uw ziel verzenden moeten. Het van om een verkeersexperiment zet dus kweerbloed bij de Boxterwinkelje. Verste klanten zullen tenij net meer voor de doorparkeren kennen. Maar gebruikmaatje matter van parkeerterreinen even verderop. Is het nou zo dat José die ondernemers maar net heen? Nou, maar ik zeg hun bezwieren wel, maar we hebben door de trajecten inzetten. En dan denk ik van, wij jou de ruimte om hun mening te gaan. En ik wil aan zich graag met hun interpreteren van hoe doen we die evaluatie. Maar ze moeten denk ik een beetje lef hebben. En ze even over hun eigen skaat heen stappen. 15 maart dan komt het in de gemeenteraadsvergadering. Ik wil graag dat de raadsleden het rapport lezen. Ik twijfel eraan of ze het überhaupt op dit moment wel hebben, maar dat weet ik niet. Dus we moeten goed het rapport eruit te nemen en dan samen met u tot een oplossing, zeker conclusie komen. Goed even zien, Maarten. Wij hebben het liefst zoals het nou is.